Mooi een gevoelstemperatuur van min 20 betreden beide Overtal het veld. Gewonnen wij krijgen spelers geen tastemming van een maillot, maar een orenkleur als het broekje. Maar dat mocht vanwege het koude waar deze ene keer dan wel. ONS Snits is zo goed als fit, alleen nog Sander van der Heijden had nog les van zijn hamstring en begint dus als assistenttrainer op de bank. Martijn Rozenburg, Goedhart bij de spits. Jurien Bos, Mark de Vries dus nog altijd op de bank. Rozenburg met Scott. En de eerste kans noteren we voor ONS Snits. Kanske van Rozenburg na 4 minuten. Corner van diezelfde Rozenburg. En een kopbal, een aardige kopbal daar van Ale de Boer. Wordt van de Lina hellen. En dat de keeper van ACV wie kansloos. Doet nog een cornerroer. Het kwartnaam. Rozenburg naar Goedhart. Goedhart naar binnen. En uithellen misschien. Nee, waarom lezen naar Hedder. Zo, lekker doelpunt. Arnold Hedder in de kruising. Keeper Groothoff kansloos op dat prima schot van Arnold Hedder. Goedhart laat het goed weer waarom. Arnold Hedder twijfelt net. En krult hem haast in de winkelhaak. Doelpunt 1-0 ONS Snits. ACV. En een heel soort kansen hoor nog in die eerste helte. Door de Wien bloot deze bal dan nog binnen. Goedhart. Zit op Zagerocht in de voeten van Robert Pomstra. Pomstra maar stekpaasje. Of wat is dit? Een schot op goal. Ja, daar komt dan die Wien onder. En dan had de keeper van ONS Snits, Ale de Vries, daar nog alle moeite mee. Ale de Boer, in die wel mooi Philip Ties. Dat tot dan net zo heel toek. En dus de vastzet er nog. Dan in de spits van ACV, Mark Marring nog haast bij. De vastzet van deze Philip Ties. ACV dan, in de tweede helte. Bal bloot ter Lissen. En een aardige mogelijkheid daar. Voor Arie Rozema. ACV ligt nog net zo'n heel soort in die tweede helte. Maar ja, het is nog altijd een 1-0. Dan heb je zelfs nog van alles in gedachten. En dan dit schot. Maar ja, dit schot van Edu de Jong Rosa. Nee, ACV ligt net zo volle Sjen. ONS krijgt dan wel een grote kans. Guti González had eigenlijk de 2-0 op zijn pantoffel. Maar hij mist. Maar ACV krijgt geen kansen meer. En dus wint ONS Snits dit toch wel belangrijke duel uiteindelijk. Maar 1-0. Een duel wat eigenlijk net om ons wie toch de Hudde Wien en de Kjeld. Kaart hè? Ja, dit is niet best. Dit zijn omstandigheden, ja, je hoor je eigenlijk niet mee te voetballen met dit weer. De rest die blijft ook winnen, dus wij moeten ook blijven winnen. En ja, gewoon er is zo'n heel mooie opmerking toch, per week bekijken. En zo doen we het ook met z'n allen. Kriebelt het al? Ja, klopt. Van de kou op dit moment. Absoluut, alles kriebelt bij mij. Het is echt gewoon niet leuk op dit moment. Dus, nou ja, weet je wat het is? Het is voor de supporters zo hartstikke mooi. En je moet ook wel het hoogste nastreven. Maar als jij 40 uur moet werken en je moet zaterdagochtend, ik zeg maar 10 uur weg en je komt zaterdags 10 uur thuis. En je komt bij Katwijk weg en je hebt 4-0 verloren. Dan denk je wel eens van, dan moet je 3,5 uur terug in de bus. Wat doe ik hier toch? Dus leven geen kampioenschap? Nou, wel kampioen, maar er zou misschien een regel kunnen komen van de KNVB dat we dan in deze klasse mogen blijven. Zou top wezen. Echt? Ja, dat meen ik echt. Maar ja, dat gaat natuurlijk niet gebeuren. Maar ja, als we kampioen worden, dan moeten we er ook heen. En dan gaan we ook ons stinkende best doen. Dus, maar van Dijlaar gewoon lekker in de H-klasse blijven. Als het aan mij ligt kampioen worden en lekker in de hoofdklasse blijven. Zo is het.